Tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay bilante no olvida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita no olvida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay bilante. Oyente, boa tarde. Bom-vindo de outra edição de Traz Notícia para a geração Promê de Abril. Ave, Feliciano Bicenos, que está bastante contento, mas o político na Bonaire a permitir a jura dat ze vandaag niet meer zullen liegen. Het is geen aprilmop van de politici hier. Maar goed, dat was de goeie. Nos invitado é Eric Braca, jefe de Unidade de Assuntos Social e de Labor de Holanda Caribense. Esta cai diretamente para o Ministério de Assuntos Social, de facto é secretário de Estado, Tamara van Ark, pero esta apoderar para o ministro e o departamento para aqui tomar decisão independente de su mês. Nós também tratamos de medidas de emergência que abine a causa de coronavírus e que amici diretamente com o salário entrada de companhia e consequentemente também com a entrada de entrado da companhia. Nossa palavra com o Sr. Braca, nós estamos fazer mais compacto possível, está sendo holandês e mais hora me traduzir no papiamento para nosso oyente, para nos sobra que se quizás o último 20 minutos para abo chama e fazer pergunta. Nós não também discutir, porque uma lei está que solamente nós também papia com executar a lei. Quanto botar ganha e com botar recibo petição para ganha e bina remarque para o subsídio aí. Pois, então se botar pergunta de você, gostosamente o Sr. Braca lo contestaram. Erik, ik heb het een beetje gevolgd, hè? Ik kan je ook goed volgen, goed zo. Bom benissimo con ons. Gisteren is dus eindelijk, is dus formeel vastgelegd deze noodmaatregel, klopt? Ja, dus en hoe heet dit? Dit heet een ministeriële beschikking, hoe heet dat formeel? Dus het is een subsidieregeling. Helemaal uitgebreid heet hij de tijdelijke subsidieregeling loonkosten en inkomensverlies. Okay. Die is in Nederland een hele moeilijke naam. Ja, wij noemen het noodpakket. Oké, ja, dat is makkelijk. Dat is het makkelijkst. Oké. Wat is precies het doel van deze noodmaatregel? De noodmaatregel is een tegemoetkoming en die is erop gericht om banen te behouden. Oké. Que ben in medida a que su meta está para nos mantener ter cupo de trabalho e garantizar entrada para entrado. En wie, dan moet ik meteen vragen, dit is gekomen omwille van de coronavirus alleen. Dat is de enige motief dat deze noodmaatregel dus in werking treedt. Met andere woorden, andere redenen om iemand te ontslaan valt niet hieronder. Nee, en ook als je problemen hebt met een onderneming om andere redenen, dat kan, maar daar is deze regeling niet op van toepassing. Oké, que a regra que conta solamente por motivo de coronavírus e companhia tem um problema de entrada, ela é pérdida de 20%, muitas vezes é complicado, mas ela é pérdida, então como consequência disso e não pode manter gente no trabalho, e como consequência disso e gente não tem entrada, então é medida que está bem aplicável. Bon, dus dan beginnen we met een heel concreet voorbeeld. Bedrijf A, die meldt zich aan bij SZW. Die zegt, ik heb problemen omwille van coronavirus. Ik moet een aantal mensen naar huis sturen. Ja. Wat gebeurt er dan? Nou, wij hebben een website, dus rijksdienstcn.com. En dan kun je of via het kopje COVID-19 of via Sociale Zaken Werkgelegenheid naar het noodpakket. Daar staat uitgelegd voor wie het bedoeld is. Er zijn 3 categorieën die aanvragen kunnen indienen. De werkgever, de zelfstandige en dat noemen we dan de gewezen werknemer. Maar dat is de werknemer die is ontslagen vanwege de huidige situatie. Op de website staat uitgelegd hoe je een aanvraag kan indienen. Er staat een aanvraagformulier ook op de website. Maar ook een toelichting hoe je dat moet indienen. Oké, dan gaan we naar de werkgever.
Ja. De werkgever, hoe komt zij in aanmerking voor deze regel? De voorwaarde voor de regeling is dat je minimaal 20% omzetverlies moet hebben. En een bedrijf moet dat aannemelijk maken. Heb je een hotel, heb je een duikschool of wat dan ook, dat is natuurlijk allemaal evident. Ik kan me ook voorstellen dat er ondernemingen zijn waar dat... Horeca is in het algemeen? Onderduidelijk, horeca is Dus hotel, restaurants, cafeetjes. Die zijn evident, duikshops. Ook, maar ik denk dat er veel meer ondernemingen voor meer dan 20% geraakt gaan worden. Hoor. Als wij er vragen bij hebben, dan zullen we die stellen, maar in de regels zullen we ervan uit. Oké, blijf daar mee verstaan. Dus ik kost ik te conta per compagnie dan, por hasi acceptável, quando een perdida na entrada de 20%. 10 companhias dan, que evidentemente não sa, por motivo de coronavírus, tá perde entrada. Hotel, um dive shop, etc. Pero tem mais. E se dado caso, sociale zaken tem Ministerio de mais informação, esta hasi pergunta para por verificar que a companhia arranha perdida de 20% de entrada. Dus als dat eenmaal vaststaat, wat moet hij dan verder doen? Dan geeft hij aan van... Nou, hoeveel werknemers hij onder de regeling wil brengen. Nou, ben je helemaal dicht en doe je niks meer, dan zijn dat al je werknemers volledig. Maar je kan er ook voor kiezen om een deel van je werknemers onder de regeling te brengen. Bijvoorbeeld omdat je toch nog klanten hebt. Je kan er ook voor kiezen om je werknemers per persoon voor een deel eronder te brengen. Mm-hmm. Dus bijvoorbeeld, ik heb jou een dienstnotje en ik denk, nou, ik heb ongeveer nog de helft van mijn business. Dan meld ik jou voor 50% aan voor de regeling. En voor die overige 50% krijg jij gewoon je uur. Oké. Dus het doe trabalho te indicar quanto rende da bina remarque para arreglo. Por ejemplo, se será su compañía completo, significa que tu trado. Pero, e pos coge também para lagar a mitra mitar de trabalho que normalmente mita tra. Eu significa para 50% mita cai de arreglo e outro 50% é do trabalho tá paga completo. E por que também categoria dentro do business. Porque um hotel tem maintenance, tem housekeeping, tem food and beverage. Dus tem een en ander limpiakamer, tem een ander mantener hotel, tem een ander servir, waiter, bartender, cozinha, kok, etc. E pos coge também ore por uma categoria de grupo que tá manda cas e outro é tem. São que manda cas também né remarque per arreglo, são que tem e tem que pagar normal e corrente. Oké? Zijn daar formaliteiten bij? Of is dat, neem je het aan als hij zegt, ik heb 20, 30, 40 werknemers naar huis stuurt. Is er een vertrouwensbasis dat je het aanneemt? Ja, en dat moet ook wel. Want dit is een noodregeling. Die hebben we heel snel ontwikkeld. Heel veel aanvragen worden er op dit moment ingediend. En als wij iedereen gaan vragen allerlei bijlagen toe te voegen of wat dan ook. Allereerst loopt gelijk de mailbox vast. Dus dat gaat dan niet werken. En als wij nu aan de voorkant alles enorm goed gaan controleren, dan gaan er 2 dingen gebeuren. Dan gaat het heel lang duren en dan krijgen mensen veel te laat hun geld. En onregelmatigheden gaan we er dan ook niet direct uithalen, dus het heeft ook niet zo heel veel zin. Wij controleren liever als we signalen krijgen achteraf. Dus op het moment dat wij de aanleiding toezien, kunnen we altijd op een later moment aan het bedrijf vragen om het bewijs te leveren voor wat ze hebben ingevuld. Prima. A regra aqui está de ponto de vista de confiança. Dus ora que donador de trabalho, a companhia indicar quanto rende também na remarque, sociale zaken te aceitar se mais que a própria verdade. Então não tem sentido para também pedir uma prova no começo, para isso significa que lo tarda o processo, não pode sacar fome hora que tem costas irregulares suceder e entrar donde em seu sangue na hora. Pois dan escolhe confiança. Se depois resultar, of tem señalan que costa vai rubes, não lo pede e companhia em questão para vir com prova de lo que não aduna e mag ik zeg het meteen bij, se dat tem costa vai rubes, não te passa e que foi no Ministério Público. Sim. Ja, dat is dus met de werkgever precies. Zo gaat het. Ja, als de werkgever sjoemelt. We hebben afspraken gemaakt, zoals je zei, met het Openbaar Ministerie. Wat we doen is, we zijn soepel aan de voorkant. We willen mensen graag snel helpen. Ja. De nood is hoog, dus er is weinig tijd. Als je daar misbruik van maakt, dan zul je achteraf hard worden aangepakt. Okay. Dus die combinatie is. Prima.
Heeft de werkgever nog meer verplichtingen of voorwaarden? Die eerste categorie? Dat we vergeten zijn? Dus hij moet aantonen, hij moet dus aantonen, of is evident dat hij 20% omzetverlies heeft. Geeft aan hoeveel mensen, moet niet joemelen. Ja, je moet ingeschreven zijn bij de Kamer van Koophandel. Oh ja, oké. Dus je moet natuurlijk wel werkgever zijn in de zin van precies, et cetera. Maar op zich is het een eenvoudige regeling. Eenvoudige systeem. En hij lijkt heel erg op, het is niet de loonderving, maar daar lijkt hij wel heel erg op. We hebben ook die systematiek gehanteerd. Omdat het is voor ons niet mogelijk, overigens voor geen enkele uitvoerende dienst, om een hele nieuwe regeling in 2 weken in te voeren. Okay. Je moet gebruik maken van systemen die je al hebt. Als je dat niet doet, ook dan alleen al de ICT ontwikkelen, daar ben je een jaar mee bezig. Dus dan hebben mensen volgend jaar nog een keer wat aan die regeling. De nood is nu heel hoog, dus we moeten snel handelen. Daar komen daar misschien ook wel op. Daarom zijn er ook wel wat verschillen met Europees Nederland in hoe de regeling werkt. Maar dat komt met name omdat wij hebben gezegd van het moet uitvoerbaar zijn voor ons en niet uitvoerbaar op de lange termijn, maar in het hier en nu. Ja. En daar hebben we echt de keuzes ook moeten afstemmen. Oké, en daarvoor hebben je gekozen naar analogie van de ziekteregeling. Ja. En dat betekent ook dat de wet die er nu ligt, want die subsidieregeling is een wet, die hebben wij samen met de Nederlandse beleids- en wetmakers gemaakt. Ja, okay. Dus daar heeft onze unit heel veel input op geleverd. Oké. Noatie zei hoe toe. En dat was ook heel erg nodig, want zonder de input van ons, dan komt er een regeling die niet hier toepasbaar is. En niet uitvoerbaar is. Nee, en er zijn ook best veel verschillen met Europees Nederland in hoe het hele sociaal stelsel is geregeld. Precies. Ja, dus als je daar geen rekening mee houdt, bijvoorbeeld in Nederland kunnen mensen terugvallen op de bijstand. Ja. Iedereen. Hier moet je 5 jaar legaal verblijven. Dus als we dat als vangnet gaan hanteren, gaan er heel veel mensen die korter dan 5 jaar Bonaire zijn, zonder enig inkomen. Oké, goed dat ik het even bel. De cortico para desarrollar el sistema aqui, para el port worden executar. Awor emergência ta halto. Mestera adapté e está nos serviço aqui na Bonaire, a unit sociale zaken junto com o departamento de trabalho e lei, a dona hopi in dados para ser mais fácil, pero também executar. Para dar exemplo, na Holanda, tem sistema social onde que perde trabalho por cair de bijstand. Aqui na Bonaire também por cair para ser viva 5 anos. Então, ele unificar com o grupo aí, lo caia fo. Então, esse não está batendo intenção. Pues el sistema aquí está poniendo a medir lo que está nuestro sistema aquí en Bonaire. Entonces, también diferenciar, pues obviamente que está vivo en Holanda, sí, pero digo en Holanda, sí, no, pues es un sistema trabajando a medir para nosotros aquí. Dus está aquí, el dolor está de momento aquí. Oké, dus... Mag er nog één ding over zeggen over het verschil? Want ik lees nu best op veel plekken dat er wordt gezegd, in Nederland krijgen werkgevers 90%. Ja, dat hoorde ik, ja. En hier 80%. Ja. Die stelling is niet onjuist, maar gemiddeld genomen klopt die ook niet. Okay. Dus dat wil ik wel uitleggen. Wij hebben gekozen op Caribisch Nederland om geen voorschot te geven. Iemand die bij ons het formulier goed invult, krijgt een bedrag uitgekeerd en dat is het. Ja. In Nederland is een systeem waarin er een voorschot wordt betaald en waar achteraf wordt afgerekend. Wij hebben gezegd, dat gaan we niet doen hier. Het is veel te veel werk voor de kleine groep mensen die wij in dienst hebben. En dan heb je nog jarenlang gedoe en gezeur met elkaar. De administratieve lasten hier zijn dus ook veel lager dan in Nederland. En je weet waar je aan toe bent. In Nederland krijg je maximaal 90%. Maar daar gelden allerlei boekhoudkundige eisen voor. En je moet 100% omzetverlies hebben. Alleen in die situatie is die al anders. Krijg je die 90%. In beide andere gevallen, dus er zijn niet, de meeste ondernemingen hebben veel minder dan 100% omzetverlies. Die gaan in Nederland ruim onder die 80% komen. Dus gemiddeld genomen zijn we op Bonaire helemaal niet slechter af. Dan zetten we de voordeliger. In Nederland is het alleen dat de percentages die ze krijgen, die verschillen per onderneming. En wij hebben gezegd, dat is voor ons niet te doen. Dat moeten we in de boekhouding, dan heb je registeraccountants nodig, die zijn er hier niet eens. Nee. Dus laten we daar nou niet aan beginnen. Dat gaat echt voor niemand werken.
Dus we hebben gezegd 80% in alle gevallen. Ja. En ik denk dat dat echt een hele gunstige regeling is voor Caribisch Nederland. Ja. En echt in enkele gevallen zal die in Nederland daarboven zitten. Maar Is het algemeen de vergelijking van Nederland 90 moeten we niet 84, die Ja. is... En ook niet goed. doen, want het heeft geen zin. Heeft geen zin. En ik heb ook gelezen dat met name Oncobon, die is teruggekomen op die 90%, zegt, na verkregen informatie is hun stelling, help ze hem terug. Ja. Dus dat vind ik ook fijn. Dus ze hebben nu nieuwe informatie gekregen en ze hebben het ook teruggehaald. Prima. Dus is het também, meneer Braca, bispo claridade, não vai comparar com Holanda. Holanda tem inteiramente outro sistema para donar. Nós escolhemos aqui um sistema simples, 80% die sueldo mínimo, TC botahanha. Bon, dat was dus de werkgever. We gaan nu naar de werknemer. Die is dus degene waar die derft loon, dus zit per het salario. Wat moet de werkgever aan hem doen? Bij hem doen? Nou, de werkgever een loondienst die moet niet zelf een aanvraag indienen. Dat moet de werkgever doen. Klopt. De werkgever kan daarbij overigens ook hulp krijgen van de Kamer van Koophandel op Bonaire. Op de bovenwind is het niet zo, maar hier helpt de Kamer van Koophandel ook bij vragen. Dat vind ik trouwens ontzettend goed dat de Kamer van Koophandel op die manier voor zijn ondernemers opkomt. Daar ben ik heel blij mee. De werknemer hoeft niets te doen. De werkgever doet een beroep op de regeling. SZW betaalt uit aan de werkgever, dus 80% van de uren die je mist. De werkgever is verplicht om dat bedrag door te betalen aan de werknemer. Dan blijft er natuurlijk altijd nog een gat van 20% tussen het inkomen dat je hebt op basis van je arbeidsovereenkomst en wat SZW betaalt. En daarvan zegt de regeling, daar is het burgerlijk wetboek op voor toepassing, daar blijft SZW buiten. Het staat de werkgever en de werknemer vrij om daar afspraken over te doen. Een korte praktische vraag. Bij die indiening, bij de werkgever, bij de eerste vraag. En als hij ingediend heeft 10, 20, whatever, met het bedrag dat nodig is, moet hij het zelf voorzitten? Krijgt hij het achteraf betaald? Krijgt hij het, hoe werkt dat? Nee, er wordt achteraf betaald. Dus we betalen met terugwerkende kracht. Overigens, dat doen we tot en met 13 maart. Dus alle aanvragen die nu in worden gediend, wordt uitbetaald tot 13 maart 2020. Ja. De dag waarop het luchtruim sloot. Dat is als beginpunt genomen. Wij gaan proberen, in de wet staat dat wij 5 weken mogen doen over het uitbetalen. 3 weken voor de aanvraag, 2 weken voor het uitbetalen. SZW begrijpt natuurlijk heel goed dat de nood nu al heel hoog is. Dus wij zullen alles op alles zetten om zo snel mogelijk uit te betalen. Dat hangt er natuurlijk vanaf hoeveel aanvragen er tegelijk binnenkomen. Want wij hebben verwerkingscapaciteit. Maar wij streven naar een veel kortere termijn dan dat. Eerlijk gezegd hoop ik dat we volgende week al de eerste betalingen zullen van die terugwerkende kracht naar 13 maart. Maar dat zal niet iedereen zijn. Maar dan begint de trein te rollen. Ja, en dan zul je zien dat we dan gaan betalen over maart. En dan in april is de bedoeling dat we een paar dagen voordat de betaalrun van de bedrijven gaat lopen, volgens mij is het meestal de 28e, dat wij een paar dagen voor dat betaalmoment over april de werkgevers de vergoeding gaan betalen, zodat ze het binnen hebben op het moment dat ze hun personeel moeten. Dus dan hebben jullie een beetje coulant gegeven, dan geven jullie al een bond geld dat ze hun april salaris al kunnen betalen. Is dat wat ik begreep? Ja. Ja, maar de werkgever betaalt natuurlijk ook met terugwerkende. Ja, dus precies. Het is precies hetzelfde. Alleen het is natuurlijk het handigst voor de werkgever als wij aan de werkgever betalen vlak voordat zij gaan uitbetalen. Dus dan is dat geld binnen. Trajador. Abo, kuta traha, no te meste assinada. Dus abo não recebe assinada para sobra Câmara de Comércio te ajuda e dona doi trabalho para preencher formulário de quantidade de trajador não tem e quanto é montante como se tem. No momento dan aqui, lobe paga para promebiados SZW com força retroactiva até o dia 3 de março, com a fecha que o gezaghebber e minister a doen in orde para ser espaço aéreo. Dus a fecha te worden usar para calcular o salário e de salário botar 80%. Dus para me dar um exemplo, se está 100 florin botar para Gana, SZW te doen een trabalho $80 para você, $100, então $80 é um trabalho te obrigar de passar para agora.
Natural bota bisa si, pero ta queda 20% de Shen. Esse SZW não está atendendo, né? Esse não se vai pe na código civil, burgerlijk wetboek, pero não está bisabo awe, manhã no me donabo que artigo está atendendo que sei, kuta dona e dona dois trabalho, liberdade para negociar, que sim ou não, e ta paga 20%. Dus ele não está obrigado para a lei aqui, que a lei de emergência, não está obrigado a dona dois trabalho para pagar 100%. Está obrigado sim, ora é 80%, mas te donabe. En pakketten kunnen. Bon? Nou, dus het gaat een beetje moeilijk worden, maar toch gaan we een poging wagen. Over wat voor loon moet hij dan berekenen? Want dat wordt een beetje moeilijk bij de mensen. Want als je een vast loon verdient, is makkelijk. Bij een hotel heb je tips en heb je dagloon. Het is dezelfde systematiek als bij de loonderving. Dus dat is niet anders. Dus het is voor de werkgevers precies wat ze gewend zijn als ze mensen ziek melden. Daar hebben we ook voor gekozen. Dat maakt het gewoon makkelijk. Dat is gewoon wat iedereen gewend is om te doen. Dus op die manier berekenen we het dagloon. Dat is niet anders dan bij ziekmelding. Oké, en dat betekent dat niet alleen de basisloon wordt gerekend. Want alle componenten worden meegerekend. Alle componenten worden meegerekend. Goed dat ik het even zeg. Dus in mesmo sistema. Dona dois trabalhos para usa para pagar ora bota malu e di 3 dias, você não tem acorda. Di 3 dias vou virar malu, bota bem cai. Se banha AO, carte hil, bota cai bode a regra de 80% de salário e mesmo sistema e dona dois trabalhos também usa de caso aqui. Que não é somente o sueldo básico, pessoal restaurante de hotel, pero todo componente que trabalho salário, DJ bota 80%. Ja, dat is dan werkgever. Dus in principe is dat geregeld. Nog even. Je had dus ook een voorbeeld gegeven bij de werkgever. Bij de werknemer. Is hij verplicht de instructies te volgen van zijn werkgever? Waarom? Er zijn mensen die zeggen ja. Neem ik hotel even als voorbeeld. De F&B zit thuis. Maar de maintainers die moeten werken. En die zeggen ja, wij moeten werken. En hun zitten thuis en zo. Ik heb ze al een beetje uitgelegd. Als de maintenance werkt, die krijgt wel 100% betaald. Door de werkgever. En die andere die krijgt 80% vergoed door jullie. Maar dan de hamvraag. Is hij verplicht gewoon de normale arbeidsverhoudingen te volgen? Dat hangt er vanaf. Kijk, normaal gesproken moet je gewoon het volledige loon betalen. Dat is het uitgangspunt van het burgerlijk wetboek. Maar het burgerlijk wetboek staat uitzonderingen toe. Nou, ik zal die artikelen hier niet noemen, maar dat kan wel. Het lijkt mij logisch dat als iemand volledig aan het werk is en onderricht, dat je die gewoon betaalt. Ik vind het overigens wel een beetje een rare discussie. Ik hoor hem ook. Maar ik denk, we hebben nu een crisis waarbij heel veel dingen stilvallen. Ik denk, ja, wees blij dat je werk hebt, dat je je geld krijgt. En een discussie van ja, maar de een hoeft er minder voor te doen dan ik. En dat soort dingen. Ik vind dat wel een beetje raar. Het is goed dat je het zegt. Dit is echt een noodsituatie. Okay. We proberen te ondersteunen waar nodig is. Maar ik vind het een beetje gek. Daar ben ik helemaal met je eens. Vanuit de vakbond zijn we ook bezig. De mensen zeggen van luister, het is een noodsituatie. We gaan niet zeuren van we moeten gewoon. Je moet blij zijn dat je überhaupt wij inkomen hebben en überhaupt jouw baan zoveel mogelijk behouden wordt. Dus, maar ik heb het toch wel even aantippen. Ja. We moeten inderdaad niet verder in de discussie gaan. Ja. Prima, dat is dan klaar. Dan hebben de werknemers, die zijn dus beschermd. Moet nog één categorie. Dat is nee, ik ga die gewezen werknemers. Die zijn de derde. Gewoon net zeggen. De gewone in loondienst, die zijn we klaar. En daar moeten we ook even een waarschuwingsbericht naar sturen. Je krijgt 80% omdat je thuis bent. Ga dan niet naar de SZW zeggen, ja, maar ik ben thuis, ik ben ziek. Want die twee kunnen niet samen. Dus als je in de ziektewet zit, nu krijg je die 80% van de SZW niet. Wel de 80% uit de ziektewet. Ja, het staat ook in de regeling. Dus bestaande ziektegevallen brengen we niet onder de regeling. Zit je in de regeling en word je ziek, gaan we ook. Je moet je wel ziek melden. Maar ook dan blijf je gewoon onder de regeling. Want het is hetzelfde percentage. Dus het heeft voor ons niet zo heel veel zin om mensen steeds van het ene vakje naar het andere te gaan verplaatsen. Terwijl je precies hetzelfde krijgt. Dus dat gaat toch even in het pavimento. Laten we compreender outro bom trado. Se botar malo de momento aqui, botar cai balde a regra de 80%, sempre botava cai BG. Dus in de questão botar por dos. Dus in principio em princípio não está assim nenhuma diferença se botar na casa para sobra não tem trabalho ou botar na casa para botar malo, para botar 80% botar.
Ja? Dus in principe maakt het niet uit of je thuis bent omdat je geen werk hebt, of je ziek bent, want je krijgt maar 80% uitbetaald. Ja. Prima. Dus no bij Purmamis, maar zo is het not te passen. Een ander goed voorbeeld, dat wel goed is voor de mensen, het ontslagen of het niet verder verlengen van tijdelijk contract. Graag iets daarover. Ja. Voordat we dan kunnen we overstappen naar die gewezen werknemers. Ja, want we hebben de regeling, daar wijkt die ook af van Nederland. De doelgroep van de regeling is groter. Mm-hmm. Dat hebben we gedaan omdat we in Caribisch Nederland geen WW kennen. Ja. Werkloosheidswet, de bijstand, hier de onderstand is ook niet voor iedereen toegankelijk. Dus we hebben gezegd, de mensen die werkten en zonder geld komen te zitten, daar willen we wat voor doen. Je kan het eiland niet af en dan heb je van de ene dag op de andere dag geen inkomen. Dus we hebben die groep breder gemaakt. Dus ook mensen die een 0-uren contract hebben en niet worden opgeroepen, nou dat kan nog via de werkgever. Maar mensen die een tijdelijke aanstelling hadden die niet is verlengd, zullen wij 80% van hun dagloon betalen. Maar ook de werkgever die is gestopt met betalen. Daar kan ik me ook voorstellen dat gaat gebeuren. Dat je wel formeel in dienst bent, maar dat er gewoon gestopt wordt met salaris betalen. Ja. Ook in dat geval moeten werknemers zich tot SZW wenden. En dan zullen wij de werknemer 80% van zijn dagloon uitbetalen. Okay. In dat geval vragen we wel aan de werknemer om de vordering die hij heeft op zijn werkgever aan ons over te dragen. Okay, dan kom ik. Even een stapje voor. Want de mensen zeggen, ja, maar ik ben ontslagen. 20 maart hebben ze mij ontslagen. Daar is in feite mijn vraag op gericht. Mag dat? Nou ja, er zijn 2 manieren waarop je ontslagen kan worden als je een arbeidsovereenkomst hebt. Dat is met toestemming van het hoofd SZW. Nou, dat ben ik. En wij hebben gezegd, gedurende de regeling verlenen wij op bedrijfseconomische gronden vanwege corona geen ontslag. Want we hebben die regeling juist om mensen in dienst te houden. Dus die combinatie die is er niet. Werkgevers kunnen dan via de rechter om ontbinding van de arbeidsovereenkomst vragen. Maar ik durf er heel wat op te verwedden dat as we speak er nog niemand formeel ontslagen is. Dus de werkgever kan dat wel zeggen. Maar hij heeft een overeenkomst waar 2 partijen bij betrokken zijn. Precies. En hij moet toestemming hebben om die overeenkomst te beëindigen. En op dit moment zal dat niet het geval zijn. Okay. Dus als de werkgever niet betaalt, dan houdt hij zich niet aan zijn verplichting die hij heeft. Oké. Hij mag wel tijdelijke contracten die het verlopen zijn niet verlengen. Ja, dat mag altijd, dat is geen punt. En de 0-uren contract mag je ook zeggen van sorry, ik roep je niet meer op. Ja. Oké. Nou, die 2 categorieën wel... nog een korte vraag. Mag je vroegtijdig tijdelijk contract opzeggen? Nee. Want dat heeft die problemen. Dan raden wij de werknemer gaat naar de rechter. Want heeft ze zich niet gehouden aan de overeenkomst. Klopt, maar ook mensen maar de werkgever, ik zou het zo ook afraden, want hij kan die medewerker gewoon onder de regeling. Precies, dus er is ook helemaal geen reden om dat te doen. Ja, prima. Dus oké. Jonan Cordabon. Departamento de Asuntos Social tem em momento dan aqui de crisis não está dando nenhum retiro para o motivo de coronavírus. Reda gente que tem contrato temporal, para pôr que o contrato acaba ayer, dono de trabalho não está obrigado a alargar. E gente que tem contrato que acaba, por exemplo, 30 de abril, não tem sentido para terminar o contrato, mas sobre a pessoa que cai toch wel de 80% de arreglo. E dan que tem 0-uren contrato, dus quando tá llama para entrar, tampouco, a pessoa também cai do budget. Você sei nós trabalhamos na de 3 categorias, que tem gente que não tem trabalho voor de 3 de maart te agora. Dus que wordt quitado voor het trabalho, of que não alargar seu contrato, of não wordt llamadas voor de periode vanaf 13 maart, hè? Nou, dat is de gewezen ambtenaar. Zit is toen nooit in trabalho, nooit aan de kaas, nooit in trabalho. Wat gebeurt met hun? Dat is de gewezen ambtenaar. Ja. De gewezen werknemer, sorry. Ja, de gewezen werknemer die kan dus zelf een beroep doen op de regeling en zal 80% van het dagloon, en dat zullen we gewoon berekenen, net zoals we dat bij de loonheffing doen, vergoed krijgen. Dat is een afwijking van hoe het in Europees Nederland is geregeld. Want daar zouden mensen dan op de werkloosheidswet kunnen doen. En dat kan hier niet. En vooral ook omdat mensen helemaal niet weg kunnen van het eiland. Hebben we gezegd, deze doelgroep moeten we echt iets voor regelen. Dus die kunnen gewoon onder de regeling. Maar dat moet dan niet de werkgever doen. Zij kunnen zich tot ons wenden.
Bij de loonheffing kennen we dat systeem ook, dat je op naam wordt betaald. Normaal loopt de loonheffing via de werkgever, maar het kan ook op naam worden uitgekeerd. Dat zullen we dan in dat geval doen. Dus dan krijgt de gewezen werknemer zelf uitbetaald via de noodregeling. En die tijd bij hun is hetzelfde, achteraf? Ja. Oké, dus dan moeten zij, nadat ze gegeven hebben, minimaal 5 weken wachten. Jullie proberen natuurlijk te versnellen, snap je? Ja, ik denk dat geen 5 weken gaat duren. We doen het zo snel mogelijk, maar ja, wij kunnen ook niet tonen. Nee, precies. Oké. Zo snel mogelijk. Dan, as we speak, dat hebben we dus die groep helemaal goed afgedekt, denk ik, hè? Ja. Oké, de bomba nos bicena pavimento e sono nella bisca perde su trabalho voor die gestressi mar minha riba, quando não alargar seu contrato of dan não me, mesmo se bij SZ2 moet die persoonlijk komen? Nee. Dat is goed dat je even uitlegt. Wij hebben het liefst dat mensen via de website alles doen. Net als de meeste overheidsinstellingen hebben op dit moment liefst zo weinig mogelijk bezoekers. Heel veel diensten zijn dicht. Wij zijn wel open, omdat we weten dat een aantal mensen moeilijk toegang tot internet hebben. Of, nou, dan gaan we als vakbonden gaan we proberen dus zo'n loketje. Dat is voor de werknemers. Dus we willen wel iedereen kunnen helpen. Maar het uitdrukkelijk verzoek is dat wat je digitaal kan doen, doe dat. Stuur het formulier via de e-mail in. Als je vragen hebt, bij voorkeur bel. In plaats van dat je langskomt. Kort stukje bij die ID. Moet hij een ID meesturen? Bij de aanvraag? De werkgever. Nee, werknemer. Op het moment dat hij op naam wordt betaald. Precies. Ja. Moet hij een ID-kopietje meesturen? Ja. Oké, prima. Dat ik er even opmeld. Dus mas nós preferar para fazer via eletrônico. Não te compreender, essa é a coisa durante a internet, não lo por atender. Me também papia com o SIBO, quando nós como sindicato dan tra loquete quizás podem ajudança de contexto aí. Pero, em todo caso, vou mandar, corda mandar com ID, cópia de ID, paspoortrijbewijs of identiteitskaart. Então, não te pagava 80% de salário que botava da TIM pro mês, que não estava desde de stress e março entrar. Dus esse salário que botava ganhar tempo, não tem berekening, botava aí 80% DJ. Dus nog zo nog cobre tudo isso. Dan as we speak krijg ik bericht dat het heel leuk is in onze eigen situatie op de. Het heet hier Loraman. Iemand die Loraman. Daar ga ik een paar voorbeelden geven. Die stapt 's morgens op en die gaat pastetjes verkopen langs de huizen. Een ander die heet een veldverguur, die staat dicht bij jullie en die verkoopt, of bij de stadion, als er een voetbalwedstrijd is. Die mensen verliezen ook omzet. Sommigen zijn, en dan misschien koppelen we de taximensen ook meteen bij, die zijn geen werkgevers, althans zijn eigen werkgevers, zitten misschien niet bij de kamerverkoophandel, maar verliezen wel inkomen. Die categorie hebben we nog niet genomen aan zich. Wil je daar iets over zeggen? Ja, we hebben 2 categorieën. De categorie zelfstandigen, ja, die is voor ons het minst ingewikkeld. Dat zijn gewoon mensen die een BV hebben, eenmanszaken, die zijn ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Die vallen onder de regeling en kunnen tot 80% van het wettelijk minimumloon krijgen. Maar we hebben ook een groep, en dat merken we nu al heel snel, nu we begonnen zijn, en je noemt al een aantal gevallen. Ja, mensen die geen Kamer van Koophandelregistratie hebben, maar wel zelfstandig werken. Taxichauffeurs is bijvoorbeeld zo'n groep. Nou is een taxichauffeur nog wel weer een makkelijkere groep, omdat voor een taxi heb je vergunning nodig van het openbaar lichaam om daarmee te rijden. Dus we hebben nu gezegd, ik zal even 1 stap terug. Okay. De regeling, die hebben wij heel snel moeten maken. Dus wat hebben we gedaan? We hebben daar een bevoegdheid in gezet voor het hoofd SZ2 Caribisch Nederland om naar bevind van zaken af te wijken van de regeling. Oké. Juist voor dit soort gevallen die je van tevoren niet hebt verzonnen, dat je denkt, had ik daar aan gedacht. Ja. Maar we weten van tevoren, bij een wet vergeet je altijd dingen en dan doe je er een jaar over. Als je hem in 2 weken tijd maakt, dan weet je zeker dat je dingen vergeet. Ja. Dus we kunnen afwijken. Over de taxichauffeurs, ik weet dat gisteren de eilandraad was, heb ik ook al overleg gehad met het ministerie. En wij zullen de taxichauffeurs die een vergunning hebben van het OLB behandelen als waren zij zelfstandigen in de zin van de regeling. Okay. Het wordt wat moeilijker op het moment dat mensen in het weekend pastetjes maken en die verkopen. Of ja, op een gegeven moment kun je amper nog vaststellen wie dan ondernemer is. Of als mensen denken van, ik zit in zo'n categorie, laat ze zich melden bij ons. We zullen ook, dat staat er nu nog niet op, een formulier maken
waarin mensen een beroep kunnen doen op die bevoegdheid die er bestaat, waarin ze zullen moeten uitleggen waarom zij denken. Want je hebt alle variaties, je noemt er daar al een paar. Nou, die taxichauffeur, die vind ik dan nog simpel als een vergunning houden. Maar jullie hebben een regel van 24 uur iets bij die onderneming, dat hij moet aantonen dat hij 24 uur die job doet? Of heb ik me vergist? Is er regeling? Ja, er zit wel een minimum aan. Precies, dus op het moment dat jij zelfstandig ondernemer bent en dat doe je 3 uur in de week en daarnaast heb je allerlei andere dingen, dan ben je geen zelfstandig ondernemer in de zin van de regeling. En dat komt omdat het natuurlijk moet gaan om mensen die hun hoofdinkomen uit dat ondernemerschap halen. Dus op het moment dat dat iets is wat je er voor een paar uurtjes bij doet, als we daar de regeling op van toepassing gaan verklaren, dan wordt het veel te ingewikkeld. Okay. En bovendien staat 80% van het minimumloon dan ook in geen enkele verhouding meer tot wat je er normaal mee vindt. Nee, daar heb je gelijk. Maar dat soort gevallen zijn jullie bereid even te aanhoren als ze dus als ze denken dat ze een beroep op kunnen doen. Ja. En dan geven jullie dus. Ja, mogelijk dat we dan ook meer informatie gaan opvangen. Ja, dan wordt het iets. Kijk, een andere groep, en er is natuurlijk ook wel over nagedacht. Hoe ga je om met mensen die zwart werken? Want die zijn er natuurlijk ook. Die hebben inkomen, maar buiten de Belastingdienst om. Daarvan hebben we gezegd, daar doen we niks mee, want wij gaan niet achteraf zwart werken, witwassen, zeg maar. Dat gaat niet gebeuren. Nee. Dus op het moment dat je zwart hebt gewerkt, dat is een nadeel van zwart werken. Dan bouw je niks op, maar daar heb je ook nergens recht op. Okay. Ik heb 1 vraag hier binnenkomt, even terug. Omdat we dus heel snel dingen moeten doen, kan het zijn dat een werkgever een fout maakt tegen zichzelf. Ja. Bestaat de mogelijkheid dat dat rectificeert? Tuurlijk. Oké. Ik pregunto si él hace un error no consciente o no intencional, naturalmente, es por rectificarse y después. Es contra su mes. Sí, dus dat quiere que me necesito. En dat doet een daad. Een trado. Ja, precies. Dus dat kan hij altijd rectificeren. Hij vergeet een werknemer op te geven. Ja, dat kan altijd. Op het aanvraagformulier overigens schrijven mensen wel dat ze het naar waarheid invullen. Ja. Daarom vragen we ook een identiteitsbewijs. Want degene die de aanvraag ondertekent, daarvan willen we het identiteitsbewijs zien. Want diegene verklaart dat wat er op het aanvraagformulier staat juist is. Diegene is ook aansprakelijk als het niet klopt. Ja. Kijk, en natuurlijk kun je een keer verschrijven of een komma verkeerd zetten, dat snap ik wel. Maar als er werknemers op de regeling worden gebracht die daarvoor niet in dienst waren, maar je denkt, mijn broer heeft ook geen geld, die voer ik ook nog even op. Ja, dat is gewoon fraude. Ja, of als je in één keer de lonen met 50% verhoogt, ook een goeie, maar ook dat is een strafbaar feit. Maar dat is ook geen vergissing. Okay. Dat is wel duidelijk. Es que te vas a pedir do trabalho se você um error que não está consciente, pode rectificar, pero no bobinico costa estranho, por exemplo, você que tem rumang de tradutor também tá não tem trabalho, então você dá como tradutor de não por, of você vai esse salário especificamente para a boqueta que sen, tampouco por, se é duidelijk contra lei, você castigável p. Tapi motivo é do trabalho, ribe formulário, você são com a firma, mas se põe sua identidade também. Pessoa esta é responsável por lo que ela llena, pessoa esta firma que ela llena a base de verdade. Pois se aceita. Agora nós estamos de telefoon hoor. Volgens mij hebben we, sorry, misschien loop ik te hard van stapel. We hebben een beetje alles afgedekt in grote lijnen. Ja, en ik vind het heel mooi dat er zoveel vragen binnenkomen. Ja. Ik kan dadelijk ook nog wel zeggen, want we krijgen ook heel veel vragen via de telefoon. Wat op dit moment de meest gestelde vragen zijn die wij krijgen en wat het antwoord daarop is. Prima. Oyente, bota na linha, botimbo pergunta. Noite, boa tarde. Eu me daquele ponto nosso, eu sou diretor de NV. NV é verhuur lugar de restaurant, discoteca, etc. com outro NV. Ook lugar né, cai de outra pessoa, não tem cliente mais. Também se canal nem come, nem balha, nem nada. Então, eu sou muito huur lugar, não pode cobrir seu gasto, não tampouco. Com esse aí também toma lugar. Oké, boa pergunta. Heb je het geluid? Het gaat om directeur grote aandeelhouders. Nee, directeur van bedrijf A verhuurt zijn zaak aan Notchi. Ja. Notchi kan niets meer opbrengen, want hij verkoopt niks. Wat is er een regeling voor die directeur, voor de verhuurder? Want hij is ook een ondernemer op dat moment.
Ja, en in zijn algemeenheid, alle mensen die zelfstandig zijn, en dat zijn directeur grote aandeelhouders of in deze situatie diegene ook, kunnen een beroep doen op de regeling. Op het moment dat je inkomen dus wegvalt, kun je voor dat deel daar een beroep op doen. Het is wel zo dat je, als je nog inkomen hebt, het wordt aangevuld tot 80% van het minimumloon. Oké. Dus op het moment dat je nog wel inkomen hebt, wordt dat wel verrekend. Dus maar als ik dus de zaak verhuur bij jou, voor $1000 per maand. Ja. Ik kan niet meer betalen. Nee. Dus wat doet jij? Kan jij een beroep doen op de regeling? Omdat jij als verhuurder geen inkomen meer krijgt? Nou, op het moment dat de verhuurder een ondernemer is, want je hebt een onderneming dingen en jouw inkomen valt weg. Maar ik vind deze casus wel daar zouden we wel even over na moeten denken. Want het gaat in principe om omzetverlies. Ja. En niet om... En dan moet je kijken hoe definieer je nu omzet. Overigens, dit soort gevallen, heel specifiek, gaan we nu best wel veel tegenaan lopen. We zoeken naar oplossingen daarvoor. We doen het ruimhartig. Maar je ziet wel een kettingreactie. En we moeten wel kijken hoe we de grens trekken. Oké. Dat is ook wel belangrijk om te melden. Want ook het openbaar lichaam, dat hebben ze ook aangekondigd, gaan ook allerlei dingen doen. Er komen ook noodpakketten via loket, dat soort dingen. Wij krijgen daar heel veel vragen over. En ik merk, als SZW zijn we nu als eerste begonnen met de regeling. En dan krijgen we ook heel veel vragen die eigenlijk voor anderen zijn. Ik vind het wel een moeilijke situatie. Want als iemand mij iets vraagt, dan als overheid, dan vind ik het heel lastig om iemand door te verwijzen. Ja. Te zeggen, je moet niet bij mij zijn, maar bij een ander. Want dan stuur je iemand van het kastje naar beneden en dan worden mensen niet blij van. Aan de andere kant, ik merk nu hoe nauw dingen steken. Als andere mensen op dit moment of instanties vragen beantwoorden op het domein van de regeling van ons, zie ik heel vaak dat de antwoorden fout zijn. Precies. Dus niet doorverwijzen kan ook ertoe leiden dat je verkeerde informatie geeft. Dus op dit moment hebben wij de afspraak met iedereen. Wijs door naar de juiste domein. En het is geen afschuiven, maar ik zie ook de discussies op Facebook en dan staat er ergens wat en dan zie ik mensen elkaar uitleggen hoe het zit. Ja. Nou, het klopt bijna nooit. Arjen de Wolf had het goed, die had het goed begrepen. Maar de rest zag ik, dat klopt echt niet. Ik wilde niet aan het raad. Oye, wat Alia? Noche, me quer hacer pergunta aqui. Sí. Esse com Mr. B começar papia, esse com Mr. B começar pagar. Esta começar de lunes março, vem caba fim de março, of esta começar de lunes april, vai caba fim de april. Então me quer saber quem tá paga esse Kuta boneiro mês of ta Holanda. Ja. E também me quer saber, pastor tem negócio, kuta drai, pero tem via nanta queda portar 12 semanas, para 4 semanas, tem via 12 semanas, sem trabalho, anta com né, com não queda é tempo, sem trabalho, com não tá wordo pagar também. Isso de laatste begreep ik, een companhia contratista que está atrás? Sim, contratista. Okay. Mas só tinha um pibiana que querer que o contratista está atrás interluna. Ja. Pero não está atrás, por estar atrás 12 semanas, antes da tese tem ganância 12 semanas. Ja, compreendo. Me que ça. Bom? Paar vragen. De eerste is makkelijk. De uitbetaling geschiet het vanaf maart tot eind maart of vanaf begin april tot eind april. Je hebt al gezegd, het is 13 maart tot eind maart en daarna volgt het gewoon. Ja, we betalen met terugwerkende kracht. Vanaf 13 maart. Maar het loopt terug tot 13 maart. Ja, niet 1 maart, 13 maart. 13 maart. Het buyback, wat je stress die maart. Tweede vraag is, wie betaalt? Is het een Nederlandse pot of is het een lokale pot? Dat maakt voor de mensen denk ik niks uit. Maar wij betalen het uit lokaal, maar dit is een reekspot. Het budget uit Nederland. Uit Nederlandse begroting. Deze regeling die kost de helft van wat wij normaal in een jaar uitgeven in 3 maanden. Dus dat kan OLB niet ophoesten. En Alia? Celular? Oyente, zie, dan laat ik die andere vraag even liggen, dan kom ik op terug. Oyente, wat Alia? Aha, bondade.
No, chico, vamos a ver. Bom. Uma pergunta, mita mita para uma associação ora embarque de turista, mita contrato firmado de high season, com low season do seguinte ano. Qual tá acaba aí aqui Vou postar um bom. Repetir o data, botar um EZ? Sim, então bota trapa quem? Uma associação. Bota trapa uma associação? Sim. Sim? Nós hora de embarque de turista. Me dá um trabalho para hora de embarque de turista. Ela hora será, na hora será nós não teremos de embarque de turista mais desde 13 de março. Correto? Então bota bem remarque para um arreglo. Yes, me tem quase remarque a associação que me tem contrato com ele firmado tem quase remarque para sobre metra acaba entrante de 1 de março com 13 de março a minha sei que não me será pagamento não pagamento eu sinto pensar não tá me tá tem uma situação of algo assim né Deus me tá querer se pergunta com comparar com uma compra de boa pergunta diretamente dentro disso me tá querer tem com estresse não tá caindo arreglo entende? Não, me tá comprando isso aí, mas a mim que essa hora que está a mim tem um remarque para sobre a mim não. Depois este muito trabalho, mas captar o bombom. Maar captar o bombom. Dank je voor je maat. Even terug naar die andere eerst. Een aannemersbedrijf die werkt 2 weken niet. Is daarin voorzien? Ja. Voor die 2 weken dat hij niet werkt? Kijk, het is aan elke ondernemer om natuurlijk zijn eigen keuzes nu te maken. Wat een slimme manier van werken. Dus dat zien we ook heel veel. We zien restaurants die... de restaurants sluiten maar nog wel afhaal doen. Ondernemers zijn inventief. Uiteindelijk gaat het erom van hoeveel werk heb je nog. Ja. Dus stel je voor, ik heb een restaurant en ik ontvang geen gasten meer, maar ik heb wel takeaway. En ik denk, nou, dat is ongeveer 20% van mijn werk heb ik nog. Dan moet je voor 80%, dan ga je voor 80% onder de regeling. Dus krijg je 80% van 80% uitbetaald. En 100% van 20 betaal je zelf? 20%, ja, dat draai je gewoon. Want ik denk dat het heel goed... Je ziet hele mooie initiatieven nu op het eiland. En de ondernemers zijn hartstikke inventief en zoeken wel oplossingen. Dat is ook prima. Maar je moet dus kijken van... hoeveel werk heb ik nog? Ja. En voor een deel dat je geen werk meer hebt, meld je aan. Is er dan 2 weken op, 2 weken af? Ik weet niet of dat heel erg voor de hand ligt. Ja. Maar als je daarvoor kiest, dan moet je dat toelichten. Dan moet je dus zeggen, nou, ik doe voor 50% een beroep op de regeling. Ja, en 50%. Ik werk 2 weken op, 2 weken af. Nou, Ja, dat kan. Die andere vraag was, ik heb een EZ. Je celular? Oké, dan wachten we even deze. Amigo, wat doen we? Oye, na linha. Tena que noche, me tá querendo contra não. Me não sabe que tá preço data, pero na Holanda, Rutte decidi que tá dona, para turene que da casa 300 viajo 360 euro. Então, eu pergunto na minha segurança, quando a NV está per uur, com aí, não é contesta, não tem compreendível para mim. Danke. Ok. Biaba, se sua... Sim, bisa? Ok. Oye, de papel. Sim. Boa tarde. Me tem pergunta. Me tem eigenlijk ventvergunning. Een keer vergunning? Ventvergunning die openbaar lichaam. Anto eta op naam en nota algo ingeschreven bij Kamer van Koophandel. Correcto. Imita binnen die land in een supermarkt Bashar en Nombraki nang. Sí. Camina ko mita para binnen mi kost aan diringong. Y te zeta único entrada. Mi tin 12 man sin vende. Pero tabu único entrada sí, tabu fuente de entrada sí. Te zeta único fuente de entrada. Ok, perfecto. Botín 12 man sin vende. 12 man completo, já sabra hace 12 man, el último día comí a vaina el supermercado de acá industria para abrir mi mesa para vender de lante, no me querían acusar nada aquí. Sí. Pero mi quesa, como está así, ahora pasó mi no tiene un solo de entrada, mi tiene un mami 87 años en la casa, entonces de mes mi imposali vai, pasó a mí está de menos 1 meter de afstand con él en mi delante, de avión con turista, con tu en, ante cosa no está vai. Okay. A mí está sin ninguna entrada. Mi casa no está traicos na junto na casa, mi taxali bene nam bing, que me ani nos tu dos que era mangrusa aqui, anto que soort regeling was om te de kan van kopen, pero de in geval aqui mi aan je beschikking aqui, die gezag hebben die Bonaire. Ja, duidelijk. Ik begrijp de vraag. Ja, no se comporte boa pergunta. No se me contestava.
Oké, die vraag te hebben. Even terug, die man die heeft het EZ, werkt voor een vereniging. Ik neem aan dat het heeft te maken met cruiseschepen. Vanaf 1/13 heeft hij niet gewerkt. Dus natuurlijk, dan komt hij niet uit de regeling. Maar daarna, dus dat is de vraag, moet de vereniging bij jullie komen en zeggen van, de mensen die voor mij werken, die hebben geen werk, of moet hij zelf komen? Maar hij is eigen ondernemer. Ja, hij is EZ, maar werkt voor de vereniging. Ja, ik denk dat het zo is. Ik heb een tourbusje. ja. En jij bent degene die daar staat. En jij huurt me in om tours te doen. Nou, doe je dit niet omdat er geen werk meer is. Dus de vraag is, moet jij als vereniging aanmelden? Vanaf of hij betaald wordt door die vereniging. Door de vereniging wordt hij betaald. Ja, dan moet die vereniging dat aanvragen. Maar er is geen werknemersstatus, hè? Het is een soort... Nou, in dat geval zou ik zeggen, joh, laat één van beiden het doen. Of samen bij jou, oké. Of wat dan ook. Oké, amigo, itu bisa purba se bosan tur dos ministerios of unibosan. Si bota worden pagado door de associação, de facto de associação mas é dune, pero para seguridade botabe dona informatie. Die andere mevrouw die dus een vetvergunning voor de supermarkt zit. Ja, ik snap het. En dat lijkt op die taxi. Taxi, ja. Ook geen kamer van koophandel registratie. Nou, deze is niet voorzien in de regeling. Maar daar kun jij vanaf weten. Doe er een beroep op. Ik ben in gesprek met het ministerie om voor deze mensen... maar je moet wel 24 uur werken. Ja, dat zegt ze ook. En wat wij doen is, als je nog inkomsten hebt... maar zij zegt ik heb niks. Wij vullen aan tot wettelijk minimumloon. Dus ik ga er wel vanuit als mensen bijvoorbeeld zeggen... ja, ik heb nog wel inkomsten, maar het is veel te weinig. Ja. Geef dan wel eerlijk op wat je nog wel hebt. En als je echt niks heeft, dan krijgt ze $761. Dat komt erop neer. Ja. Senhora, compreende? Nota caiu de regla aqui, pero o diretor aqui tem direito e autoridade para desviar. Você cai mesmo com o taxista, nota se inscrever, pero bota permite de OLB. Se você não tem nada de inkomen, botar $761, com 80%. Se você tem algo de inkomen, dan tem na 761. Pero, entretanto, está bezig com o Ministério com o handel que é grupo à parte aqui. Oyente, botar ali. Nacho Montari. Montari. Nacho, me queda conciso, zo Feliciano, me sabe calma, tem tempo. Sim. Nós eigenlijk een tiki manier een taxista, de mijn caso met de papi die ZZP'er. Para nós somos próprio empresário, nós trabalhamos no setor de turismo. Ayer unanimamente aceitar o assunto de um fraco taxista não tinha não cai do regeling. Me te querem também também cai do assunto de 80% de minimum loan. Sim. Me tá é coisa me tenho visto que é mais Tomás, mas o que não sai, pero me não tem nenhum momento também tá se menciona de grupo A, de comitê bicele pessoa, nossa situação está eigenlijk um tique mais diferente voor de taxista. Nós não temos vergunning de governo, nós também temos vergunning e está escrevendo na Câmara de Koophandel. Dus é parte de nós, não está mexendo com nenhum bianto, é eigenlijk um grupo muito mais grande que o taxista. Não, que regeling não tem para pessoa, se me vai cair balde a regeling agora que de minimum loan, qualquer dia que o turismo começar a me não postar, pessoa junto com ele. É mínimo longo me não tem chega para me manter minha companhia. Me tem gasto não com ele que me saque com na. Oké, laat ik moeten, maar kapitaal. Deze is wel een ondernemer die bij de KVK zit. Dus het is mensen die volgens mij die tours organiseren. Die zullen zeker vallen onder die regeling. Ja. Nou, dus dat betekent dat die 761, stel dat hij alleen maar... Hij zegt, dan kan hij nooit van rondkomen met zijn andere ondernemerskosten. Zo lasten als ondernemer. Is daar iets voor misschien niet bij jullie? Wat wij doen is een noodpakket voor het inkomen. En natuurlijk is 80% van het minimumloon bij de meeste ondernemers ver van wat ze normaal verdienen. Het is ook een tegemoetkoming. Een ondernemer heeft anders dan de werknemer natuurlijk ook ondernemersrisico. Dus precies. Die wordt ook geacht daar rekening mee te houden. Maar natuurlijk weten we allemaal dat de meeste ondernemers... precies, we zijn reëels genoeg. Hebben. Dus dat ook wel. Dus we hebben gezegd vanuit het noodpakket... Kreeg ze dat? Maar dan zullen er nog heel veel andere problemen zijn. Nou, daar wordt nu breder over nagedacht. Okay. Dus wat voor steun kun je ondernemers nog meer bieden? Bijvoorbeeld bij webrekeningen. Maar daar heeft OLB... Maar daar gaat OLB over. Okay. En OLB praat ook met ministerie over een budget daarvoor. Zodat ze mensen die op andere vlakken kunnen ondersteunen. Wij doen alleen loon en inkomen. Precies, prima. Duidelijk, heel duidelijk. Dame tu telefoon. Oyendo, wat dan hier?
Tiene noche, mi que sano, ¿cuánto luna es cosa que también dura? Ja. ¿Está 3 lunas of 6 lunas? Ja, dank je. Bom, mas já dank. Eric, contesta na botaco, SZ2 tá-se solamente é parte de entrada, loan diz. Dus het een noodpakket, exatamente consciente, que se botou um empresário de lo que botai, tem outro gasto dan também via seca, de contexto aí, não su serviço, outro está trabalhando para o Kiko tem quase com ele, pero o LB também anunciar que tem, por exemplo, paquete de ajudança de caso para o vaste lasten, água, corrente e huursegumi. Dus evita suponer que o povo acudir se que se para pedir. Pero natural, esta bisa também tem mais gasto com o ondernemer aboting. Ondernemers risco, quizás, botinho paga aflossing de banco, etc, etc, etc. Pero se nota de paquete de cheque. Oké? Dank je. Dank je, PC. Ibi, de vraag die binnenkwam, hoe lang duurt dit noodregel? De noodregeling is voor 3 maanden vastgesteld. Dat is het op dit moment. Er kan altijd besloten worden om dat te verlengen. De noodregeling zou ook in theorie eerder kunnen worden beëindigd. Ja, afhankelijk wat dat verwacht ik niet. Maar, nee, precies. Maar dat is wel theoretisch, ja. Ja, vooralsnog is die voor 3 maanden bepaald. Oké, el kandidaat die luna que está in vigor dat 3 lunas. Dat betekent van 13 maart tot 12 juni? Ja. Dus die 3 de maart tegen 2 de juni é a regla aqui tá válido. Por suceder, nós não queremos que para acabar mais trempando, significa que todo problema sai do mundo, não está realístico passar que não está tomando lugar. Por suceder, depende da circunstância, que por alargar, pero no momento aqui 3 lunas está na vigor. Nós temos pergunta mais 30. Mostrar de aí. Com emoção de ayer, taxista dan a logra igual que na Holanda e mesmo preço que Aruba também está mantendo. Para 3 lunas, 4.000 euros na Holanda, 4.000 florins na Aruba, $4.000 na Bodem. Emoção, não, het is gezegd, dus met de motie hebben de taximensen bereikt dat dezelfde regeling gaat gelden voor in Nederland, in Aruba. Dus dat betekent in Aruba, of in Nederland is het 4.000 euro, 4.000 euro. In Aruba is het 4.000 florin. En op Bonaire gaat het $4.000 worden. Ik weet niet of dat besloten is. Het is een motie. Een motie is nog geen besluit, hè? Op zich, zoals we het nu gaan regelen, komt het op hetzelfde neer. Want een taxiondernemer kan nu als zelfstandige de aanvraag hier indienen. Ja? In Nederland is die €4.000 voor 3 maanden is omgerekend 80% van de minimumloon in Nederland. Ja. Dus mensen hier krijgen via de regeling ook 80% van de minimumloon. Dus het lijkt heel erg op elkaar, alleen je regelt het op een andere manier. Het voordeel van het gebruik maken van deze regeling is dat die nu in werking is. Dus je hoeft dan niet te wachten. Dus die mensen alhoewel die motie is ingediend, kunnen ze dus beroep doen op die 80%. Ja, een motie is iets in het Nederlandse parlement. Een motie is iets wat een Kamerlid voorstelt. Een wens. Maar dat is helemaal geen standpunt van de regering. Nee. Dus, ik zou daar mijn hoop niet op gaan vestigen. Er worden dagelijks in het Nederlandse parlement tientallen moties ingediend. En niet tientallen wetten gemaakt. De regeling, wij hebben nu gekeken van laten we mensen helpen. Mijn advies zou zijn, doe er een beroep op. Okay. Ik merk nog, er zijn heel veel vragen. Ja, maar aan het begin van de regeling. En er gaan er ongetwijfeld nog heel veel meer. Laat ik dit even, dan ga jij dus zeggen wat jij nog wil zeggen over het veelgevraagde dingen. Dan kunnen we het afsluiten. Ja. Meneer Kayama, die 4.000 tende. Ik heb het gewoon explicar. Un motion, no? Un deseo expresado en la estrada. En not a lei. Agora aqui, se botar taxista, lo que sí vou fazer apelação está a lei que está existente, que está 80% de sueldo mínimo. Isso aí, não é que botina de momento. Emoção aqui não está lei ainda, que não vai pôr boa esperança cego de mas ainda me se vai emoção me se vai aceitar. Do governo se traz lei, traz regra de pues agora aqui lo que botina de momento está 80% de sueldo mínimo. Isso aí está lei, isso aí está o direito que abordo do nanabo. Erik, mag jij afsluiten met wat je denkt dat nu nog belangrijk is? Nou, we staan aan het begin van deze regeling.
ook bij SZW merken dat er heel veel vragen komen waar we ook niet direct het antwoord op moeten op hebben. Dus we zullen nu ook gaandeweg heel veel dingen gaan ontdekken. We hebben ook niet de gebruikelijke consultatie kunnen doen. Normaal spreek je iedereen. We hebben overigens wel met de BBE, Bonhata, BAG, met de bestuurscolleges, met UCIBO wel gekeken van tevoren van, is dit een beetje de goede richting? Als er nou na deze uitzending of de komende periode nog heel veel vragen komen, als jij dat wil, kom ik graag nog een keer. Zeker. Op dit moment, we kunnen niet alles behandelen. Nee, het is goed. Maar volgende week weet ik ook weer meer dan nu. Want we gaan nu heel snel ervaring opdoen met hoe dingen gaan. Dus mocht er een prijs worden gesteld, dan zeker, ik zal het zeker doen. Erik Tabisa, ten en cuenta que cosa que novo na comissão de fase novo, naturalmente tem hobby pergunta e lote mínima sobre pergunta na assim na best, mas tanto possível consultar cultura organização na Holanda para o assim na modo de atender tá é quadro com boneiro, lo que da pergunta e está disposto para vir back e nós estamos a apreciar se que vir back se passou segundo não também executado também mais pergunta trove quando não vai ser amanhã e ele está disposto para vir uma explicação, pero coordenação sabe que um arreglo de emergência de alívio. Tu coisa você negociar, tá mira que é necessidade alta hora aqui e a duna mais rápido sistema para suavizar para não ter sem entrada, dois camina para manter a cúpula de trabalho mais tanto possível. Erik, hartstikke bedankt. Succes met je werknemers en je medewerkers, want die zullen ontzettend druk hebben deze dagen. Klopt. Hou de moed erin and keep yourself safe and healthy. Dank je. Jonan, mas eu que nós também bem com o Reni bem claro, com nem também conversar, e com o vírus também passa, e com o Covid também passa. Como nós também preparar para depois de Covid. Até amanhã, o Josué. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay bilanti, no lo olvida con lo que bocina. Nunca, nunca, otro poquita, no lo olvida con lo que bocina. Nunca, nunca, otro poquita. A mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay bilanti.